de modestad Parijs. Vee mocht erheen, maar niet voor lang. Na een paar uur kon ze weer rechtstreeks naar huis, want haar heupen waren 2 centimeter te breed. Ze had er alles voor gedaan. Van slapen met elastieken om haar benen, eten wanneer je echt honger had en elke dag sporten. De woorden "You are too fat" bleven een lange tijd in haar hoofd spoken. Ze voelde zich schuldig. Had ze wel hard genoeg haar best gedaan? Er werd telkens gezegd dat ze de maten kon behalen. Ze gaf niet op. Totdat ze een auto-ongeluk kreeg. Prove 'em wrong, let them know that you are worth it and whoever you are. Hey, welkom! Dankjewel, gezellig. Ja, eten wanneer je echt honger hebt. Wanneer is dat? Wanneer ik echt honger heb? Ja, als ik hoofdpijn krijg, buikpijn krijg. En als je dan opstaat, zoals stel ik zou dan nu opstaan, dan werd het zwart voor mijn ogen. Dan moest ik echt even zo, oh ja, ik ben er weer. En toen dacht je, Ja. oh, dat is misschien een teken dat ik even wat moet eten. Dat ik meer moet eten, ja. Ja, want ik at wel hoor, maar het waren wel gewoon hele kleine dingetjes. Een handje nootjes of een keer een zakje snoeptomaatjes of komkommertje. Ja, dus het was wel echt te weinig. En ik denk dat ik daardoor ook gewoon steeds half nokkie ging. Ik ben nog nooit in mijn leven flauw gevallen, maar het voelde wel iedere keer alsof ik op de randje zat, zeg maar. Ja, Dus ik ben toen de tijd trouwens ook naar een huisarts geweest. Ik dacht echt dat ik fiver had of zo, maar dat was niet het geval. nee. Wel een ijzertekort, dus dat is ook een teken van te weinig eten. Of Ja. in ieder geval niet de goede dingen. En dat alles voor 2 centimeter. Ja, als je het zo zegt. Ja, het klinkt inderdaad wel, dat allemaal voor 2 centimeter, ja. Ja. Ja, want toen was ik 16 dat ik gescout werd. Ja, Ja. Dat was gewoon mijn droom. Om model te worden. Dan denk je, ja, dat is toch normaal, 2 centimeter. Kom op, even knallen en dan zijn ze eraf. En dan kan ik geld verdienen en gewoon een leuke tijd tegemoet gaan als model. Maar, Ja. ja, toen de Het tijd ging dacht ik even wel echt anders. dat het waard was. Ja, Ja, en nu weet je wel beter. Ik weet wel beter, ja. Ja, Gelukkig. zeker. En ik kijk er, ik wil niet zeggen, nee, zeker niet lachend op terug. Maar ik denk wel echt even een dikke facepalm van, what the heck. Waarom Ja. heb ik daar nooit bij stilgestaan? Ja, want het begon toen je gescout werd. Had je toen al, hoe zeg je dat, altijd een drang om model te worden? Of... Ja, het voelde wel als een soort van droom, zeker. En ik keek altijd Victoria's Secret, die shows terug op YouTube. En dan in de gang oefenen. Dat bekende verhaal dat vast iedereen wel heeft gedaan. Ja, ik wilde altijd wel model worden. Ja, als je dan die reclames zag en ook bijvoorbeeld als ze naar Parijs gingen of whatever dan ook. Dat is gewoon vet, Ja. super vet. En nog steeds denk ik, wauw, die meiden hebben het wel goed gemaakt, ja. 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 En toen werd je gescout op straat of via... Via Instagram Social? werd ik gescout. Oh, oké. Ja, ik was net 16 en toen werd ik gescout via Instagram door een high fashion bureau. Dus ja, ze stuurde me een bericht van, hey, wat is je lengte? Wil je een keertje langskomen? We zitten daar en daar. Dus zodoende in contact gekomen en ik ben dus langs gegaan. Toen gingen we daar Polaroids maken en toen kreeg ik eigenlijk al gelijk te horen, ja, je moet natuurlijk wel afvallen. Hoeveel was dat toen? Bekende verhaal, ja. Ja, toen zat ik op volgens mij 93 centimeter omvang. Nee, je moest natuurlijk naar 89, 88 ongeveer om dus aan het werk te komen. Dus ja, daar ging ik voor. Ik dacht persoonlijk ook echt dat het normaal was. En hetzelfde als mijn ouders. Wij denken allemaal dat is de modellenindustrie. En anders kom je dus niet aan het werk. Dus het hoort bij je baan. Dus daar ging ik dan ook voor. Ja. Ja. Denk je dat het er ook echt bij hoort? Nee, ik denk zeker niet. Ja, dat dacht ik toen de tijd natuurlijk wel, zoals ik net ook al zei. Maar of het erbij hoort, nee, nu niet meer. En jij hebt natuurlijk ook bewezen dat meiden die er zoals ik uitzien ook aan het werk kunnen. En het moet ook gewoon gezond zijn. Want als het niet gezond is, ja, dat staat bij mij in ieder geval voorop. Ja. En dat was het en is het eigenlijk nog steeds niet. Nee. Want jij hebt vanuit je agency werd dus gezegd van, nou, we willen je wel aannemen, maar je moet eerst afvallen. Ja. Volgens mij moest ik in totaal denk ik 5 centimeter afvallen. Dan hebben we het alleen over mijn heupen. Volgens mij ook 2 centimeter op mijn taille. En ja, je borstomvang kan je natuurlijk niet heel veel aan doen. Dus ja, daar ging ik dan ook voor. En op zich, op het begin ging het wel. Er waren er 3 centimeter af ongeveer. En dat kwam dan door dus echt een stuk minder eten. Geen koolhydraten. Echt wel veel sporten. Of nou, trouwens, dat zeg ik wel. Maar lopen, het wandelen. Dus je mocht niet fitnessen bijvoorbeeld. Of iets anders, krachttraining niet. En natuurlijk veel water drinken. Ja, maar op het begin ging het dus wel hard. Maar dat is hetzelfde als je begint met fitnessen. Krijg je in één keer zieke mussels. En op een gegeven moment dan gaat het iets langzamer. Ja. Maar ja, toen moest ik die laatste 2 centimeter denk ik ongeveer. Nou, die gingen er niet af. Daar En van alles geprobeerd. Ja, echt. Ik ben er denk ik 2 jaar mee bezig geweest om die 2 centimeter af te krijgen. Ja,
Dus wel alles geprobeerd. Dus naar een modellencoach geweest, helpen met sporten. En die zei natuurlijk ook van, ja, probeer 4 uur per dag te powerwalken. Kijk, als je daar comfortabel mee bent en je wil dat doen ervoor, prima. En het werkt, lekker doen. Dat moet je allemaal zelf weten. Maar ik dacht bij mezelf, daar heb ik en de tijd niet voor. En Nee. 4 uur per dag wandelen is hartstikke saai. Ja, nee, dat klonk ook gewoon een beetje raar in de oren, Ja, maar ik zeg vind maar. 4 uur wandelen, dat klinkt best wel heftig hoor. Ja, 4 uur! Waar moet je naartoe dan? Ja, dat weet ik ook niet. Ik dacht al, op een gegeven moment heb ik het wel gezien, saaie omgeving, allemaal weilanden. Ja, loopt altijd hetzelfde stukje. Ja. En Dus, dat wordt dus ook wel echt gezegd tegen je. Nou ja, 4 uur wandelen en Ja. alsof het de normaalste zaak van de wereld is. Ja, het verschilt natuurlijk wel per model hoeveel je moet afvallen. Maar 4 uur wordt wel aangeraden, ja. Dus 2 uur in de ochtend, 2 uur eind van de middag. Ja, dus en ik had geen loopband. Inmiddels wel. Dat was op zich wel handig geweest. Lekker Netflixen ondertussen. Ja, precies. Maar dus ik ging het bijvoorbeeld zoeken bij de elastieken om mijn benen. Dus dat ging dan, als ik bijvoorbeeld achter mijn bureau zat ik zo tijdens het studeren of whatever dan ook te elastieken. Ja, en voor het slapen gaan. Ja, deed voor je het slapen ook. Ja, dat ik in bed lag met die elastieken te bewegen en gewoon in slaap viel, zeg maar. Of dat nou hielp? Nee, geen idee. Want het blijkt nu ook dat je gewoon een dikke kont krijgt als je de elastieken gebruikt. En dat moet je dus niet hebben. Nee, want dat moet natuurlijk wel, dat moet er allemaal Het een moet er beetje allemaal af. Ja. Ja. Dus vooral die heupen, ja. En ik heb gewoon heupen, dus daar liep ik op vast. Ja. Dat ging er niet af. Op een gegeven moment dan kom je op het bot. Ze kunnen wel zeggen, ja, bak het vast. Oh ja, dit kan er nog af. Maar je hebt ook nog vel en wat er dan ook allemaal onder zit. Ja, Dus, ja. het is gewoon je bouw. Het is gewoon je bouw, ja. Ja. Ja, en ik heb zo'n bouw. Nu ben ik er heel blij mee. Alleen toen de tijd dacht ik wel. Ja. En waarom kunnen bijvoorbeeld mijn zusje, waarom kan die dat wel? Maar ja, toen zaten we nog niet in de puberteit. En dan komt de puberteit, dan krijg je de rondingen en alles. Ja, Ja. daar kan je gewoon niet tegen vechten. Nee. Heb ik wel geprobeerd door bijvoorbeeld, zoals we misschien al eerder hebben gehoord, van anticonceptie te wisselen. Maar dat heeft ook niet zijn vruchten afgeworpen, Mhm. zou ik maar zeggen. Ja. Maar uiteindelijk was het wel gelukt, toch? Ja, Op een gegeven moment zat je op de 90 centimeter door Ja. een break-up met je toenmalige vriendje. ja. Ja, gewoon Ja. liefdesverdriet. En, Ja, maar dan gaan ze er wel af. Hoe dat dan komt, ja, ik geen idee. ken dat ook. Toen het uitging met mijn ex, toen was ik opeens stukken slanker. Ja, Nou, het is mooi. toch denk ik, ja, ik weet het ook niet hoe dat kan. Nee. Maar toen zat ik er inderdaad wel op. Toen dacht Ja. ik, well, yo, dat is goed. Maar Ja. als je er aan terugdenkt, denk ik, oh, ik zat zo als het ware in de put, vond het echt heel erg. En toen dat ik het als iets positiefs kon zien, dat ik dacht, oh, maar ik val wel af. Dat is gewoon, mag ik dat zeggen? Fokt op. Ja, dat mag jij zeggen. Ja. Ja, nee, maar dat is ook zo. En, maar ja, jij ging dus naar je agency van, jongens, ik heb 90 centimeter, we kunnen. Ja, En toen stuurden ze je naar Parijs, ja, toch? toen begon het feest. Ja, ik dacht echt, oh yes, we mogen eindelijk naar Parijs. Ja. Nou, ik ging er dus met mijn vader heen. We hebben er een dagje aangeplakt van, oké, even de stad verkennen. Welke metro's moet ik nemen? Ja, want want daar voor ben ik hoe niet lang altijd zou je daar handig in. blijven? 2 weken. Ja. Oké. Ja. En dan 2 weken in zo'n appartement. Echt super vette wijk met de Lamborghini store eronder. Ik dacht echt, Nice. zo had ik het eigenlijk wel een beetje voorgesteld, Ja. zeg maar. Ja. Maar nou, dus ik kwam daar. De tweede dag gingen we naar de agency toe om mezelf te laten zien. Ja, hoe zie je eruit, de maatjes. Voorstellen, gewoon. Ja. Op het eerste gezicht allemaal hartstikke gezellig, leuke dames, echt een vet groot kantoor. Dus we pakten de meetlint. Nou, toen bleek op mijn heupen, geloof ik, 91 centimeter te zijn, 92 centimeter. Dat ik dacht, ik ging hierheen omdat ik 90 centimeter had. Daarom mocht ik er dus ook heen. Eigenlijk moest je nog een centimeter af, maar ja, op een gegeven moment kan het gewoon niet meer. En je wil natuurlijk ook aan de slag. Ja. Dus ja, 2 centimeter breed en eigenlijk ook 1 centimeter te klein volgens hun. Maar ik zweer het je, ik ben echt 1,74. Maar daar was ik 1,73. Ja. Dus ja, toen mocht ik weer naar huis. Ze zeiden tegen mij, ja, you're too chubby, too fat. En ze zeiden wel, ja, je kan hier wel blijven. Allemaal in het Engels natuurlijk. Maar je kan hier wel blijven om te trainen. Maar we weten niet of je het in een weekje eraf kan halen. Nou, het feit dat je überhaupt denkt dat het wel haalbaar kan zijn, ja, vind ik heel vaag. Ja. Dus mocht ik dezelfde dag weer naar huis met mijn vader. Dat was wel fijn trouwens. Ik kon weer lekker met hem terugrijden. Ja. Wat vond je vader daarvan? Oh ja, dat weet ik nog wel goed. Op het begin, op het eerste gezicht dachten wij, we hebben alles goed gemeten. En hij ging het natuurlijk ook een beetje bij mij zoeken. Dat ik dacht, dat hij natuurlijk ook dacht, je was toch de juiste maten. Ja. Ja,
Dus hij vond het natuurlijk niet leuk. En hij zag ook wel dat het iets met me deed. Ik moest gelijk huilen. Ik Ja, had hier hard voor tuurlijk. gewerkt, dus Ja. het was wel een klap. Dus ik belde toen ook mijn toenmalige vriend op. Toen was het dus weer aan. Mhm. We waren even uit elkaar geweest. Nou, daar maar kom je 2 centimeter vandaan, dus... nou, daar heb je net. Nou, we kunnen hier net zo goed nu stoppen. Ja. Maar toen zei ik hoorde al een beetje aan hoe hij het zei. Ja, ik zei het toch. Een beetje zo van, ja, het is toch eigenlijk gewoon een beetje een gekke wereld. Dus ja, ik begrijp die reacties ook heel goed. Maar toen dacht ik echt bij mezelf, ik heb dit gewoon zelf geflikt. Ik heb weer of te veel gegeten of te weinig ervoor gedaan. Dus ik voelde me schuldig, want ze hadden ook voor mij een appartement geregeld. Je voelde Al de je hele schuldig week. naar hun toe. Ja, echt. Ik dacht, jullie hebben alles voor mij geregeld. Een appartement, castings gepland. En dan kom ik daar en dan ben ik too chubby. Denk ik echt, waarom heb ik dat niet, waarom heb ik niet harder gewerkt? Oh, veetje. Ja, ja, achteraf denk ik ook, oh, Ja. meid. Ja, maar dat is altijd achteraf En natuurlijk. je zei ook al een keer dat je bijvoorbeeld, weet je, zeker als je zo in Frankrijk bent en je gaat de hele tijd wandelen en je gaat dus die stad verkennen, dan houdt toch natuurlijk ook wel wat vocht vast. Ja, precies. Volgens mij had mijn vader toen ook al een smartwatch, geloof ik, maar echt kilometers gezet. De hele stad. Ik heb letterlijk elk sightseeing warmte, ding ja. gezien, in de warmte. En ook nu bijvoorbeeld, als ik iets spannend vind of ik heb het warm, hou ik gewoon vocht vast. Ja. Dat is nou eenmaal Ja. zo. Ja, dus dat had ik toen ook. En ik denk dat dat ook wel die 2 centimeter waren die het gewoon verpesten. Jeetje. Ja. En toen rechtsomkeerd naar huis. Ik wil niet zeggen voor het donker thuis, het was al donker, maar ja, gelijk weer naar huis. En de volgende dag ook weer op school. Ik had op school gezegd, ja jongens, ik ben 2 weken weg en dat supporten ze helemaal. Maar toen was de volgende dag weer op school. Het voelde wel ergens een klein beetje als een walk of shame, want dan moet je uitleggen waarom je weer op school bent. Ja, omdat ik, klinkt zo stom, maar te dik was. Ja. Ja. Oh mijn god, hé. Ja, dus dat was wel balen, ja. En toen? Dat heb ik Toen heb je niet je droom gestopt, toch? Toen ben je nog... Nee, toen ben ik nog doorgegaan. Ik dacht, ik heb gevoeld hoe het was. En om in die stad te zijn, dat vond ik zo gaaf. Ik dacht, oké, ik ga er gewoon weer voor. Ja. En ik ben toen aan de VEVA begonnen. Dat is een vooropleiding voor Defensie. Dus toen moest wel veel sporten. Dus ik kwam ook aan, letterlijk in spier. Ja. En toen kreeg ik een auto-ongeluk. Ja. Geschept door een auto, waardoor ik ook niet meer kon sporten. Omdat ik toen een rugblessure had opgelopen. Dus ja, ik kon en niet meer powerwalken en niet meer sporten voor mijn opleiding. Dus op een gegeven moment dacht ik, ja, ik schei er gewoon mee uit. Want het had echt geen goede stempel achtergelaten, zeg maar. Nee. Heb je het toen ook echt achter je gelaten? Natuurlijk heeft het wel echt lang geduurd voordat ik er helemaal overheen was. Want iedere keer als ik wel in de spiegel keek, dacht ik, dit wat hier aan de binnenkant van mijn benen zit, dat moet niet. Dat hoort weg, het moet weg. Of ik heb toch te dikke benen. Of toch een te dikke kont. Nu ben ik er blij mee als het allemaal mee zit. Maar ja, toen kon ik er nog van balen. Ja, dat was iedere keer zo'n reality check als ik in de spiegel keek. Ja. Ja. Jeetje. Ja. En nu zit je bij In Between natuurlijk. Ja. Gewoon lekker jij, hoe je bent. Ja, daar ben Met ik 2 echt, centimeter te brede heupen. Lekker boeiend. Ja, inderdaad. Ja, dus ik denk dat ik op deze manier ook weer mijn passie voor fitness heb gevonden. Want ik kan nu gewoon letterlijk weer fitnessen en het mag. Ja. Ik mag sporten, want dat mocht toen niet. Ik mocht toen geen krachttraining doen. Nee. En daar ben ik zo blij mee. Het geeft me zoveel energie en ik zit daar echt gelukkig door in mijn vel. Ik kan ook echt zeggen dat ik wel echt gelukkig ben. Fijn. Ja, dus daar ben ik echt mega dankbaar voor dat ik nu alsnog modellenwerk kan doen. Want had ik niet durven dromen, nee. Nee. Want toen jij terugkwam uit Parijs, hoe reageerde jouw agency eigenlijk toen? Weet je dat nog? Goede vraag. Nee, dat weet ik eigenlijk niet meer zo goed. Tuurlijk teleurgesteld en balen, maar ook wel met de moed van oké, jongens, we gaan gewoon door, we gaan er weer voor. Maar nee, daar kan ik me eigenlijk niet super veel meer van herinneren, nee. En blame je hun eigenlijk ook een beetje? Dat je denkt van ja, jullie hebben me daar uiteindelijk heen gestuurd. Jullie hadden me daarin wel moeten beschermen. Nee, toen der tijd denk ik... Natuurlijk, ergens denk je, waarom doe je als het ware je research niet? Dus waarom heb je me niet goed opgemeten? Maar ik denk dat bij beide partijen iets fout is gegaan. Dat is gewoon balen natuurlijk. Ja. Ja. Ja, ik snap dat het wel een klap voor... Want hoe oud was je toen je daarheen ging? Toen ik naar Parijs ging, was ik denk ik 17 of 18. 18 denk ik. Ja. Ja, weet ik eigenlijk niet zeker. Nou, jong. Dus- Nou, jong, ja, in ieder geval, jong. Ja. Ja. Nou, jeetje. Heb je tips voor meiden die model willen worden?
Ja, ik denk dat je altijd, waar je dan ook aan begint, moet bijblijven van maakt het me gelukkig en is het gezond. Want je merkt echt, ik zweer het je, je merkt echt als je ongezond bezig bent. Dus ik denk dat. Dus blijf gewoon bij jezelf, maak je gelukkig, krijg je er energie van. En voel je je zelfverzekerd. Want als je een model bent, moet je gewoon zelfverzekerd zijn. Ja. Of in ieder geval zelfverzekerd voor de camera kunnen staan. Ja. En je dus ook zo voelen voor de camera. Ja. Dus dat begint gewoon bij gelukkig zijn en doen wat je leuk vindt. Ja. Dus ja. Als er volgens jou nog iets zou moeten veranderen in de mode-industrie, wat zou dat dan zijn? Ik denk dat meer de focus moet liggen op gezondheid. Dus echt een check bij je modellen. Yo, hoe voel jij je? Hoe gaat het? Wat is je eetpatroon? Wat is je slaappatroon? Vanuit je agency dan? Ja, ik denk vanuit agency inderdaad. En ook dat je bij jezelf als model zijnde nagaat. Voel ik me gezond? Ben ik gezond? En ook voor naasten van het model een beetje in de gaten houden ook. Dus ik zou het liefst gewoon verandering willen zien dat de focus dus meer op gezondheid ligt. Ja. En Ja. wanneer ben je dan gezond? Dat is een hele goede vraag. Nou, gewoon een gebalanceerd eetpatroon en niet eten alleen als je echt honger hebt. Dus dat je nokkie gaat of iets. Ja. En gewoon een gezonde uitstraling hebt. Ja. Ik denk dat het natuurlijk voor iedereen anders is. Maar je voelt het zelf echt wel aan wanneer je gezond bent. En wanneer je energie hebt. En ik denk dat dat echt wel heel erg belangrijk is. Want dat straal je natuurlijk ook uit op de camera. En zo kom je over op castings en op waar je dan ook jezelf laat zien. Ja. Ja, je vertelde net ook over je zusje. Die had dus in eerste instantie geen moeite om de maat te behalen. Klopt. Ja, want zij zat toen nog niet in de puberteit. Volgens mij was ze 14 toen ze begon. Oh, oké. Dus ja, dat is dan net het randje van ja, zit je al in de puberteit, komen die curves al of nog niet? En zij had nog niet die curves. Ja. Uiteindelijk kwamen die ook wel. En dan ga je inderdaad een beetje stoeien met de maten. Dat Dus jullie is hebben dan beide een, eigenlijk super hard gestoeid. Ja, we hebben Leuk allebei... voor je we zaten- ouders ook. Ja, we zaten allebei wel zeg maar in hetzelfde schuitje. En het maakt aan de ene kant ook wel makkelijk, want je kan er met elkaar over praten. Ja. En mijn vader en mijn moeder waren natuurlijk vanaf het begin bij. Ja. Dus die weten ook wel hoe wij ons natuurlijk voelden toen der tijd. En Ja. hoe ze dat moesten aanpakken. Dat heeft het denk ik wel makkelijker gemaakt, dat zij er ook in zat. Ja. Ja. Dus je het echt samen een beetje hebt gedaan. Ja, En ja. ook je ouders hebben je daarin wel altijd gesupport. Ja. Maar ook hebben ze ook gezegd, oké, jongen, dit gaat wel een beetje te ver? Of, Ja, tuurlijk. Ja, Bijvoorbeeld fijn. als je op een dieet werd gezet van 800 calorieën, wat wel eens is aangeboden. 800 kan. 800 calorieën, betaal je echt smak geld voor joh, als je dat wil volgen. Ja. Heb je dat gedaan? Nee. Dat is dus wel zo'n punt dat mijn vader of mijn moeder zei, ik weet niet meer wie, van joh, Ja? Hebben ze dat gezegd? ja, Wat ja, goed. dat is niet oké Dat inderdaad. gaan we even niet doen. Ja, dus dat zijn wel de momenten dat ze hebben ingegrepen. Maar natuurlijk, wij komen bij zo'n agency en het lijkt allemaal heel autoritair. Je denkt, oh, wat zij zeggen, dat klopt. En als je model wil worden, moet dat. Ja. Dus tuurlijk zijn wij er met z'n vieren vanaf het begin in gegaan. Oké, jongens, je moet centimeters af als je model wil worden. En dat wilden wij. En Ja. mijn ouders zagen ook dat wij daar gelukkig van werden. Want het was gewoon onze droom, zeg maar. Dus wat dat betreft, ja, het zijn je ouders en die staan achter wat jou gelukkig maakt. En dat was het toen der tijd. Ja. Tenminste, dat dachten wij wel. Ja. Ja. Maar ze hebben wel op tijd gezegd van, oké, joh, dit is dus niet goed. Ja, Fijn. en natuurlijk hebben we dat zelf ook ingezien. En ze hebben het ook echt 100% gesupport hoe we er mee stopten. En dat waardeer ik echt heel erg. En nog steeds supporten ze me in alles. Dus daar ben ik echt heel blij mee. Wat fijn om te horen. Ja. Super. Ja. Vee, ik heb nog een laatste vraag voor je. Yes. Als je terug in de tijd zou kunnen gaan, wat voor advies zou je dan geven aan je jongere zelf? Heel veel. Nee, ik denk dat ik zou beginnen met... Ga eerst bij je gevoel na. Ja. Als het jou niet gelukkig maakt, of als jij met je vriendjes en vriendinnetjes bij de McDonald's zit. Ik was toen 16 en je zit daar met je salade kikkererwten die eigenlijk helemaal niet lekker is. Bij de McDonald's? Dan Ja, moet je toch gewoon een hamburger naar binnen of een werken? McFlurry of zo, of een Happy Meal bij wijze van spreken. Maar, en ik voelde ook dat is niet oké. En het was ook gewoon goor. Dus ja, dan denk je toch, dat doe je toch niet, maar dat deed ik toen wel. Dus ik had liever, ja, ik had wel tegen mezelf willen zeggen, als iets niet goed voelt of vind het niet lekker, waarom doe je het dan? Ja, kom op, je bent hartstikke jong en je hoort inderdaad gewoon met vriendinnen naar de McDonald's te kunnen gaan. Ja. En niet met je zakje nootjes de hele dag mee lopen te dralen op school. Ik had ook echt vaak dat als ik op school zat in de aula, dat ze tegen mij zeiden, geef weer een prakje mee.
Toen had ik havermout in elkaar geflanst. Het was helemaal hard geworden. Echt, kon je mee gooien tegen de muur. Maar daar had ik dus de hele dag van, zeg maar. Zelfs de docent zei, wat heb je nou weer meegenomen? Ach, Ja, nou, dat voelde dus niet goed. Dus ik had wel graag tegen mezelf kunnen zeggen, waarom deed je dat? ja. Ja. Dus, Maar ja, kijk waar we nu zijn. Daar ben ik heel blij mee. Ja, zeker heel dankbaar voor. zo is dat. En gewoon lekker vee blijven. Ja, zeker weten. En Komt helemaal goed. dankjewel dat je je verhaal wilde delen. Jij bedankt. Dankjewel.